een vreemd wezentje met een bijzonder kerstlampje. Elliot besluit om vriendschap te sluiten met E.T. Na de reclame. Dit is Veronica. The Young One. Hey, ho, ho. Wat is dat? Dat zijn Zwitserse strijkers. Kan ik zien aan het vuurwerk. Dat is illegaal vuurwerk. En dat kan niet. Maar speciaal voor jou hebben wij een actie. Legaal vuurwerk. Alsjeblieft, jongen. Doe er voorzichtig mee. Het is oliedom, zo'n zelfgemaakte bom. We hebben nog 3 programma's voor je voordat Christine van der Horst het met haar nachtzitte overneemt. En dit zijn ze om 11:05, Bart. En ook al in verband met de kerst ontvangt Patty mensen van de afgelopen afleveringen waar zij de meest bijzondere herinneringen aan heeft. Zo zien we Leel weer een keer, de moeder die een hele bunch kinderen heeft opgevangen. Ook zien we Peter van TZ en Mariska van Shocking Blue. En onder nog meer nog veel bijzondere gasten. En daar bevindt zich ook burgemeester van de cultuurland Frans Molenaar. Een uur later een typisch geval van It Ain't Over Till the Fat Lady Sings. Mariah Carey, Gloria Estefan, Shania Twain en Aretha Franklin zingen speciaal voor jou de sterren van de hemel in Divas Live. Maar nu dus eerst. E.T. the Extraterrestrial. Wie kent de film niet? Wie is er niet vreselijk verliefd geworden op het lelijkste wezentje op aarde, E.T.? Of heeft er niet 3 pakken tissues doorheen gejaagd tijdens het kijken naar deze film van Steven Spielberg? Jij? Nou, dan verlap er niets meer over. Dan rest mij alleen nog maar te zeggen, heel veel kijkplezier bij Veronica met E.T. the Extraterrestrial. Deze film is geschikt bevonden voor 12 jaar en ouder. Maandag in Blij dat ik rij. Dimitri, je mag even richting de hellingproef rijden. Ik kan helemaal geen blauwtje. Hoe moet het ook alweer? Spontaan geheugenverlies leidt tot onverbiddelijke ingrepen. Eigenlijk 28 jaar geleden. Ja, en dat was zonder rijbewijs. Zonder rijbewijs, hè? Het kan ook anders. Hoe lang bent u al in het bezit van uw rijbewijs? 17 jaar. 17 jaar. Wees eens heel eerlijk. Maar ik heb nooit afgereden. Aha. Nou, we hebben gewoon echt heel veel plezier deze week. Of misschien stond wel een beetje te veel plezier. Je rijbewijs halen is het leukste moment uit je leven. Toch? Blij dat ik rij. Maandag. Maandagavond in Schiphol Airport kijkt de camera mee met de marechaussee op deze grote luchthaven. Een levende python uit Curaçao. Dan kom ik er nu even aan. Want waar veel mensen zijn... Nou, dit kan niet. Dit is geen reisdocument. Kan er veel misgaan. Ik heb hier een vrouw met waarschijnlijk... De marechaussee staat dag en nacht paraat om problemen bij de kraag te vatten. Maandagavond om 10:55 bij Veronica. Morgenavond, True Romance. Clarence en Alabama worden verliefd, maar Alabama heeft geen prettig verleden. Where the fuck is that bitch? She's with me. Een verleden waar ze niets meer mee te maken wil hebben. Dus haalt Clarence haar spullen op, maar haar koffer zit vol met drugs. Drugs die de eigenaar heel graag terug wil hebben. Hey, boss. Get ready to be happy. Where's my coke? Don't you worry about nothing, right? One... Op en top Quentin Tarantino. Je ziet Christian Slater in True Romance. Morgenavond om 9:05 bij Veronica. Deze tweede kerstdag vier je gezellig bij Patty Bart. En wie er nog meer op bezoek komen, dat zie je na de reclame. Is Veronica. De avond om 9:50. Ja, na IT hebben we nog maar 2 programma's, maar die knallen dan ook wel eventjes gewoon van je scherm af.
Zo zie je als hekkensluiter een typisch geval van It Ain't Over Till the Fat Lady Sings. Mariah Carey, Gloria Estefan, Shania Twain en Aretha Franklin zingen speciaal voor jou de sterren van de hemel in Divas Live. En dan nu Bart. Ook al in verband met de kerst ontvangt Patty mensen van de afgelopen afleveringen waar zij de meest bijzondere herinneringen aan heeft. Zo zien we Lil weer, de moeder die een hele bunch kinderen heeft opgevangen. Ook zien we Peter van TZ en Mariska van Shocking Blue. En onder nog veel meer bijzondere gasten bevindt zich ook burgemeester van Cultuurland, Frans Molenaar.